Ja, een heel goede zonnige middag. We zijn vandaag in Zuid-Limburg in IJsden en we gaan langs bij Eetcafé On het Bad voor onze takeaway-serie. November, maar ja, met deze temperaturen buiten 15, 16 graden zou normaal zelfs het terras bij jullie in IJsden nog redelijk gevuld zijn, denk ik. Nou, dat weet ik wel zeker. Het is wel extra zuur natuurlijk met dit weer, maar dat is niet anders. We willen natuurlijk dat het virus de kop in wordt gedrukt. Correct. Jullie zijn ook niet bij de pakken neer blijven zitten, want jullie zijn ook echt proactief meteen begonnen met het afhalen, eigenlijk takeaway en bezorging. Hè? Hoe pakken jullie dat aan? Ja, we zijn na de eerste lockdown hebben we 3 weken gewacht, niet wetende hoe lang het ging duren. En een tijdje hoorden we eigenlijk wel, hadden we door dat het toch langer dan 3 weken ging duren. En hebben we het alsnog opgezet. Ja. Door onze ligging hebben we niet meteen warm afhalen gedaan. Nee. Je kunt niet voor de deur parkeren, dus we hebben eigenlijk op warmmaaltijden hebben we gekozen voor. En dat liep best wel goed. Nu bij de tweede lockdown hebben we toch gekozen voor warm afhalen. Oké. En voor waar die keuze, voor waar die verandering? Ja, heel veel mensen kregen we toch de reactie van, ze vonden toch nog dat ze moesten koken. En in plaats van meteen eigenlijk aan tafel te kunnen. En dat is een beetje de doorslag geweest. Keerzijde was natuurlijk wel, ons bereik is daardoor kleiner geworden. We bezorgen nu warm alleen maar in IJsden en gemeente Rijkelt, of in Rijkelt en Gronsveld. Ja. En bij opwarmmaaltijden konden we verder gaan. Ja. Hoe was de zomer? De zomer was, ik denk dat iedereen dat wel kan beamen wat een terras heeft gehad, top. We hadden bijna 50 plaatsen minder door de 1,5 meter, maar de besteding was echt een stuk ruimer. Waardoor we eigenlijk wel geen inhaalslag hebben gemaakt, maar een goede zomer hebben gehad. Ja. En ik heb heel veel positieve reacties gekregen over de ruimte op het terras, waar we eigenlijk niet meer konden negeren, dus we gaan dat ook vasthouden. Oké, dus dat is iets wat je blijft behouden na corona, dat de gasten hier ruimer kunnen zitten op het terras eigenlijk. Toch meer het comfort bieden. Comfort bieden en wat ik zei, we kunnen dat niet negeren. Het is ook, ik sta zelf anders in het leven als 10 jaar geleden. Het is ook te doen omdat jullie boven een paar maanden geleden een nieuw terras hebben kunnen creëren. We hebben na de opening 2 maanden daarna het dakterras is geopend. Wat natuurlijk ook die 50 plaatsen een beetje compenseerde. En dat was inderdaad een heel erg groot succes. Je kunt daarop reserveren op het dakterras, in tegenstelling tot ons vlonderterras. Ja. En prachtig uitzicht natuurlijk over de Maas. Normaal meer dan de helft van jullie gasten ook Belgen, Walen. Dat geldt niet alleen voor jullie, maar eigenlijk voor heel IJsden. Dat is logisch natuurlijk, grensgemeente hier. Hoe zie je hun komen of niet komen de laatste maanden, weken? In de zomer is op een gegeven moment het omslagpunt geweest dat Limburg op code oranje ging. En sindsdien hebben wij uiteraard ook gemerkt dat de Belgen, vooral de Walen, eigenlijk massaal wegbleven. Ja. Voor het virus de kop in te drukken natuurlijk goed. Voor de business natuurlijk minder. Ja, zeker als dat meer dan de helft van je omzet normaal gesproken is. Wat gaat kerst brengen, denk je, Roy? Kerst is natuurlijk spannend wat gaat brengen, of we wel of niet open mogen en in welke hoedanigheid. Maar daarbuiten hebben wij gezegd of we wel of niet open mogen gaan. En we willen mensen ook gewoon thuis, de mensen respecteren wat mensen thuis willen kerst vieren. En hebben een opwarmmenu voor kerst hebben we al samengesteld. Wat mensen dan ook kunnen kiezen. Is nu al via de site te reserveren eigenlijk? 4 gangen kerstmenu en kun je tot de 20 december bestellen. Juni volgend jaar bestaan we 10 jaar en we hopen dat inderdaad coronavrij af te sluiten. En toch in de maand juni hopelijk toch enigszins met iets minder maatregelen te kunnen vieren. Laten we het hopen. Veel succes de komende maanden.